Goedenavond, het is zondag 24 november en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Voor wie geen 30 dagen meer kan wachten tot de kerst begint, kon dit weekend alvast in de sferen komen tijdens de Winterfair in Heijnkensand. Congrescentrum De Stenge stond vol met kraampjes met kerstspullen, hebbedingetjes, maar ook met kleding. De Winterfair in Heijnkensand, dacht u vanmorgen, daar moet ik heen? Ja, daar ga ik eigenlijk elk jaar heen, want het is gewoon al een leuk begin van deze tijd, vind ik. Ja. Dan starten de feestdagen pas echt, of tenminste de periode daarvoor? Ja, eigenlijk wel. Ja. We werken Sinterklaas nog wel even af natuurlijk, maar daarna komt dit toch wel hoor. En als u het zegt, we werken Sinterklaas nog even af. Ligt uw voorkeur bij de kerst, denk ik? Eigenlijk wel, ja, dat vind ik gezellige tijd. Ja? Ja, eigenlijk wel, zeker tegenwoordig. Wat wilt u al wel hebben? Niks, alleen deze denk ik. Maar als u er 2 koopt, is het voor €15. Precies, dat bedoel ik. Dat is toch weer een koopje. Ja, waar gaat u die tweede dan hangen, als u nog niet weet waar die eerste gaat hangen? Nee, ik weet het wel al een beetje. Ja, ik weet het al wel een beetje. Ik ga deze 2 nemen. Ja. Oké. En verder nog iets? Misschien een leuke kerstbal? Ik kan u niks meer verkopen? Nee, u kan me niks meer verkopen. Vanmiddag is de eerste tas vol met maandverband en tampons gebracht bij Daisy van Maasdam in Goes. Ze is een inzamelingsactie gestart van menstruatieproducten. Omdat er is gebleken dat er heel veel dames zijn die eigenlijk niet kunnen betalen hun dameshygiëneproducten. Dus die hebben soms gewoon geen geld om deze producten in te slaan. Eerder deze maand kwam naar buiten dat bijna 1 op de 10 meisjes wel eens geen geld heeft voor maandverband of tampons. En dat raakte Daisy enorm. Ja, vooral de impact die het heeft. Dus meisjes die niet naar school kunnen of durven door dit probleem. En ik wist wel dat dat in andere landen, armere landen speelde. Maar dat het in Nederland ook een probleem is, dat wist ik echt niet. Nee. Ze hoorden over initiatieven in het land, maar niets over een actie in Zeeland. Ze zocht contact met de voedselbank en kreeg groen licht. Bij mij thuis ben ik aan het inzamelen. En ik ben geld aan het inzamelen. Dus als mensen niet bij mij thuis kunnen langskomen, maar wel willen bijdragen, kunnen ze geld geven. En dan zorg ik dat daar ook producten voor gekocht worden. Ja. Dus maandverband, inlegkruisjes, tampons, het is allemaal welkom bij Daisy. Zij zorgt er samen met Voedselbank de Beverlanden voor dat de producten keurig worden verdeeld. Het klaslokaal van de VMBO-opleiding Groen van het Goesse Lyceum is veranderd in een kleine dierentuin. Dat was vorig jaar wel anders. Het groenonderwijs van EduDelta in Zeeland werd overgenomen en opgedeeld. De VMBO-leerlingen moesten naar een ander schoolgebouw en veel dieren achterlaten. Maar in een jaar tijd is de dierenverzameling hier sterk uitgebreid. De laatste aanwinst is deze rode rattenslang. Sommige dieren vind ik wel iets minder geweldig, maar ja, eng niet. De leerlingen zitten hier allemaal met een gezamenlijk doel. Later willen ze met dieren werken. Om hier alles over te leren zijn echte dieren belangrijk. Je kan de leerlingen laten zitten achter een computer en leren hoe een konijn eruit ziet en hoe je moet oppakken en hoe je moet voeren en wat voor huisvesting die nodig heeft. Maar het is toch veel fijner om dat voor de leerlingen gewoon in de praktijk te kunnen doen. 1 dier staat nog op het verlanglijstje. We hadden een geit op EduDelta en dat zou ook wel leuk zijn voor hier. Maar of die geit er komt? We hebben eigenlijk weinig ruimte voor geiten. Maar dat is nog wel een wens eigenlijk. Ja, en voor de rest denk ik dat we al een eindje compleet zijn. Misschien nog wat uitbreiding, wat meer hamsters, wat meer kippen. En voor de rest ben ik eigenlijk al heel tevreden met wat we hebben. Top Arnhemuiden speelt in de rood-witte shirts de eerste thuiswedstrijd van het seizoen in de zaalkorfbalcompetitie. Tegenstander is KCC, dat hier op een 8-6 voorsprong komt via Demi van Oosten. KCC is waarschijnlijk op papier de beste ploeg in deze hoofdklasse. En dus een zware dobber voor Top. En dat blijkt ook, want hier wordt het al 10-6 door Mandy Biesbroek. Top moet dus in de achtervolging. Dit is Remco Bezemer. Goed gedaan. 10-7. Maar toch is de achterstand die in de eerste helft opgelopen wordt al groot. Want hier is KCC weer. Een lange aanval. En het eindstation is Bo Oppe. En dat is de zoon van de dit seizoen ontslagen toptrainer Kees-Jan Oppe. Hij neemt hier dus een soort revanche voor zijn vader en scoort er 11-7. In de tweede helft dan probeert Top nog terug te komen. Dit is Jorian Schroevers met 13-20. En even later weer Top in de aanval. Weer Jorian Schroevers, weer raak. Het is dan 14-20.
Maar in de 10 minuten daarna weet Top geen enkele keer te scoren en dan kom je natuurlijk ook niet dichterbij. Dit is KCC-topscorer Stefan Dekkers met zijn 9e van de wedstrijd en de 24-15. In de slotfase is de ingevallen Sander Kloet dan nog een lichtpuntje aan topkant. Hij scoort 3 keer, waaronder deze. Eindstand 20-28, een kansloze nederlaag voor Top. 2, 1 en starten maar, we zijn vertrokken. Vandaag werd in de Zak van Zuid-Beveland de jaarlijkse zakloop in Nisse gelopen. Met maar liefst 600 deelnemers aan de start die kunnen kiezen tussen de halve marathon, oftewel de grote zakloop, 7,3 kilometer, de kleine zakloop, en de mini-zakloop van 2,1 of 4,2 kilometer. Een uitgebreid verslag van de zakloop in Nisse is maandag na het nieuws te zien in het programma Evenement van de Week. Er was nauwelijks wind en het was behoorlijk zacht. Toch was het een beetje een tegenvallende dag. Vooral vanwege bewolking die al snel kwam opzetten vanuit het zuidwesten. En onder die bewolking kon heel makkelijk mist ontstaan. Ook vanavond en vannacht is het bewolkt. Ook dan kans op wat mist. En zeker niet meer zo koud als de afgelopen nacht. 6 à 7 graden, daar blijft het bij. En er blijft vannacht een matige zuidoostelijke wind staan. Ook morgen gaat de bewolking overheersen. Misschien nog een klein gaatje voor de zon, maar over het algemeen zal het bewolkt zijn. Ook dan een zuidoostelijke wind, matig van kracht. Die kan later op de dag nog even wat aantrekken. Want dan komt een storing naderbij die uiteindelijk ook voor wat lichte regen gaat zorgen. Overdag nog temperaturen van 10 tot 11 graden en dat is nog steeds zacht. En zo blijft het nog even. Later in de week flink wat bewolking, vaker regen en ook meer wind in de loop van de week. En dat was hem voor vandaag. Hierna nemen de collega's van de Sport het over en praten u bij over het afgelopen Zeeuwse sportweekend. Fijne avond.